Dit is een podcast van Judith Kuipers in samenwerking met L1. Haar verdwijning raakt nog steeds velen diep en laat een blijvend gemis achter in Schimmert en ver daarbuiten. Mario is nooit teruggevonden, maar haar naam leeft voort. Nooit vergeten, zolang weer aan die denken, liefste bios. Mag ik u uitnodigen? Ze zeggen wel eens dat je wordt gevormd door de omgeving waarin je opgroeit. Ik ben opgegroeid in een dorp dat getekend werd door een trauma en woon daar nog steeds. Ik ben journalist bij L1 en ben voor deze podcast in dat verhaal gedoken. Het verhaal van de 17-jarige Mario Winkens uit Schimmert die ging stappen en nooit is thuisgekomen. Het is 50 jaar geleden en het is een van de oudste cold case zaken van Nederland. Waar is Mario gebleven? Je luistert naar de podcast Het Mysterie Mario Winkens. Ik vond je heel ambitieus. Ten eerste omdat het natuurlijk een hele oude zaak is. Dan is het ambitieus om te hopen dat je zoiets nog kan oplossen. Of in ieder geval om daar nieuwe informatie op te duikelen. Maar ik hou van ambitie. We zijn zelf ook ambitieus, denk ik, bij de Foundation. Maar ik dacht wel, jeetje, dit is een project. Je luistert naar de bonusaflevering van de podcast Het Mysterie Mario Winkens. Hierin vertel ik je wat er allemaal is gebeurd vanaf het moment dat de eerste 6 afleveringen online zijn gekomen tot nu, begin 2026. Maar hoe ging het verhaal ook alweer? Op 1 september 1975 gaat de toen 17-jarige Mario Winkens uit Schimmert op stap naar de Sint-Rosa kermis in Sittard. De zusjes Margriet en Annie Philippe en Ria Lone waren met haar mee. We gingen regelmatig met elkaar op stap. Ja, meestal was het wel met ons vieren. We troffen wel andere mensen, maar meestal was het met ons vieren dat we vertrokken. Na de kermis gingen ze nog wat drinken in de Boutstube, een café op de markt in Sittard. Margriet is moe en gaat al eerder naar huis. Annie, Ria en Mario gaan rond 1 uur weg uit het café. Mario had de laatste bus gemist en had aan verschillende jongens gevraagd of die haar met de auto naar huis wilden brengen in Schimmert. Maar niemand stemde in. Ze liep vanuit het café met Annie en Ria eerst langs Ria's huis om haar daar af te zetten. En die hebben me daar afgezet en ik ben de flat ingegaan en hun zijn naar huis gelopen. En dat was maar 2 straten verderop, dus die waren ook zo thuis. Vervolgens gingen Mario en Annie bij Annie thuis naar binnen. Mario wilde per se naar huis omdat ze de dag daarna moest werken in Maastricht op de administratie van Ten Horn Pigment Chemie. Ze leende de brommer van de moeder van Annie en Margriet en wilde via Geleen en Spouwbeek richting Schimmert gaan. Maar daar kwam ze nooit aan. Wel werd haar brommer de dag daarna gevonden op de weg tussen Spouwbeek en Schimmert. En een paar dagen later werd de helm, de jas, haar schoenen en make-up gevonden in de buurt van Reuver in Noord-Limburg. Maar van Mario ontbreekt na 50 jaar nog ieder spoor. Het is een tijdje geleden dat je aflevering 6 luisterde van deze podcast. En dat heeft een reden. Toen deze podcast verscheen was het precies 50 jaar geleden dat Mario niet bleek te zijn thuisgekomen. En dat was voor veel media een aanleiding om nog eens aandacht te besteden aan de zaak en aan deze podcast. Mario Winkens uit Schimmert is 50 jaar vermist. Brengt een podcast over de zaak nieuwe inzichten. Het is donderdag 28 augustus. Dit is het L1 Nieuws. In een ultieme poging om de cold case op te lossen spreekt Judith voor haar podcast met Mario's jeugdvriendinnen, oud-rechercheurs en familie. Vink, de podcastgids van Nederland. Met Misha Blok. Het is een van de oudste cold case zaken van Nederland. De verdwijning van de 17-jarige Mario Winkens uit het Zuid-Limburgse Schimmert. 50 jaar geleden. Judith Kuipers, ook afkomstig dus uit Schimmert, praat met mensen die haar nog gekend hebben. En natuurlijk hoopt ze een nieuwe aanwijzing te vinden. Kuipers noemt het een trauma voor het dorp Schimmert. Al van kleins af aan speelt het verhaal van Mario Winkens een rol in het leven van de journalist. De podcast Het Mysterie van Mario Winkens is te beluisteren via Spotify en alle podcast-apps. Zoals ik al hoopte is de zaak weer in beweging gekomen. Althans, jullie zijn in beweging gekomen.
Ik riep op in de laatste aflevering om je te melden. Weet je nog? Help mee de zaak Mario Winkens eindelijk eens op te lossen. En mocht je iets weten, neem contact met me op. Mail me via judith.kuipers@l1.nl. En Kuipers schrijf je met K-U Griekse I. Ik werd massaal gemaild en gebeld. Ik kreeg brieven en kaarten en de meeste schrijvers van die mailtjes hebben hun verhaal toevertrouwd aan mij. En dit is de reden dat deze bonusaflevering even op zich heeft laten wachten. Ik moest al die mailtjes lezen, op waarde schatten, soms feiten checken in het dossier en ik heb gesproken met het cold case team van de politie. En er vond nog een mooie gebeurtenis plaats. Want in de laatste aflevering hoorde je dat de gemeente van plan is om een herinneringsbankje voor Mario Winkens te plaatsen. Hierbij komt een plaquette te staan met een mooie tekst over Mario op. Dit zou allemaal geplaatst worden in een nog nieuw te bouwen wijk in Schimmert. Maar omdat het nog wel meer dan een jaar kan duren voordat die wijk af is, vond de gemeente Beekdalen, waar Schimmert onderdeel van is, het gepast om de plaquette die bij het bankje komt te staan alvast te plaatsen in de buurt van de uiteindelijke plek. En dat gebeurde op 6 november, een mooie zonnige herfstdag. Een doordeweekse donderdag om 1 uur. Zou daar publiek op afkomen? We hadden geen idee, maar de familie en de sprekers uit de podcast waren in elk geval uitgenodigd. En in het dorpsblaadje hadden we laten zetten dat de inwoners uit het dorp ook welkom waren. Wethouder Reinders sprak. En achter u komt een hele nieuwe woonwijk. En we hebben bedacht om het daar een plek te geven. U ziet, er is nog niks. Er moeten nog wegen aangelegd worden. Dat gaat overigens binnenkort gebeuren. En dan gaat deze plaquette die straks onthuld wordt, gaat daar een mooi plekje krijgen. Bij een waterbuffer, een waterpartij en een bank. Die we daarnaast gaan neerzetten. En waar je iedereen daar op dat moment nog eens een keer een moment van bezinning en gedachtenis kan hebben. En ik mocht spreken. Ja, dankjewel. Welkom allemaal en wat goed dat jullie met zoveel hier zijn bij de onthulling van de herdenkingsplaquette voor Mario Winkens. En wat fijn dat iemand goed weer heeft geregeld. Altijd fijner dan hier met een paraplu en een regenjas staan. En uiteindelijk onthulde de neef van Mario, Jos van Sloen, u weet wel, de man die samen met mij de brief stuurde naar Peter R. de Vries Foundation, de plaquette samen met de wethouder. Mag ik u uitnodigen? Straks hoor je de reacties van de aanwezigen op de plaquette. Maar ik ga ook even terug naar de brief die ik samen met Jos van Sloen, de neef van Mario, stuurde naar de Peter R. de Vries Foundation. Het toeval wil dat ik rond de publicatie van de podcast werd uitgenodigd in het podcastprogramma Vink van NPO 1. Dat wordt gepresenteerd door Misha Blok. En wie was er samen met mij uitgenodigd in dat programma? Ook Annemiek van Spanje, advocaat en bestuurslid van de Peter R. de Vries Foundation, houdt zich bezig met cold cases. En dat doet ze samen met directeur van die stichting, Kelly de Vries. Het eerste seizoen verscheen in februari en er zijn bruikbare tips binnengekomen. Dus daarom is er een update. Dit is Vink, de podcastgids van Nederland. Judith en Annemiek, fijn dat jullie er zijn. Perfect. Annemiek van Spanje van de Peter R. de Vries Foundation. Zij en Kelly de Vries, inderdaad de dochter van Peter R. de Vries, maken de podcast Cold Cases tegen het licht. Nu zit ik dicht bij het vuur. Dus ik sprak Annemiek nog even na de uitzending over de mail die ik samen met Jos naar de foundation stuurde. Annemiek, je bent van de Peter R. de Vries Foundation. Kunnen jullie iets betekenen voor de zaak Mario Winkens? Het belangrijkste voor een cold case zaak is dat daar aandacht voor is en blijft bestaan. Dus het belangrijkste wat er moet gebeuren, doe jij eigenlijk al. En daarnaast is het zo dat wij altijd bereid zijn om weliswaar alleen op verzoek van nabestaanden mee te denken of er nog andere opties zijn en staat de deur gewoon open. Nog steeds geen definitief antwoord. Maar Annemiek komt wel nog met een heel belangrijke mededeling. Wat dat is, hoor je straks. Even terug naar de onthulling van het monument. Want wat vond neef Jos van de plaquette? Jos, de plaquette is onthuld. En? Heel mooi gemaakt. Heel mooi. Ja. Absoluut. Is dit monument dan een soort van, toch na 50 jaar een punt, een speciaal punt? Dit blijft een punt, uiteraard, heel lang. Dat gaat nooit weg. Totdat het moment iemand zich meldt en het is gevonden of er is iets gevonden, dat men het kan afsluiten. Ja. Want dat kan nog niet. Ja. Ik heb een bloem meegenomen, zullen we die erbij leggen? Ja. Ja, wil je dat zelf doen? Op het monument? Ja, of misschien daar beneden. Ik zie hier ook al bloemen hier beneden liggen. Ja, liggen we eronder. Nou, mooi. Ja.
Ook vriendin van vroeger Ria Lone was aanwezig bij de onthulling. Wat gaat er door je heen? Poeh, wat gaat er door me heen? Ja, die hele film. Vanaf het gebeurde. En nu hier staan met zoveel mensen. Ja, geweldig. Ja, vond je dat het druk genoeg was? Ja. Ja. Mensen die hier zijn, die komen voor Mario. En dat is belangrijk. Ja. En waar ze is, ja, blijf aan haar denken. Misschien dat het ooit nog eens opgelost wordt. Laten we het hopen. Hè? Ja. Zolang we aan die denken, blijft de bios staat eronder. Ja. Dat is zeer zeker, ja. Wat me opvalt is dat er veel over gesproken wordt. Ook onder de jeugd. Op school, van mijn kleinkinderen. Daar hadden ze het laatst ook over gehad. Dus op zich vind ik het wel goed, want het brengt ze wel tot bewustzijn dat ze moeten zorgen dat ze saampjes ergens naartoe gaan, dat ze niet alleen zijn. Dus er wordt best wel veel aan gedaan, dus daar ben ik wel blij om. Want ik kan het als oma wel altijd zeggen, maar als het gedeeld wordt met iedereen, dan zie je gewoon dat er ook naar elkaar geluisterd wordt. En weet je nog buurmeisje Paula? Ja. Zij was er ook. Paula, grote opkomst hier bij de onthullingen. Ja, ik ben echt helemaal verbaasd, eerlijk gezegd. Maar ik vind het echt geweldig. En zij verdient op deze manier, denk ik, op deze plek en straks in het nieuwe centrum, toch echt de aandacht die ze verdient. Want daar gaan natuurlijk heel veel nieuwe mensen wonen die misschien niet van Schimmert zijn, misschien wel, en die dit verhaal niet kennen. En ik dacht, toen ik het zag, deze plek, dacht ik echt van nou, dat hebben jullie echt supergoed gedaan. Ja, omdat het in het centrum van het dorp is. Juist, in het centrum. Hier komt natuurlijk heel veel reuring. Hè? Jonge mensen, oudere mensen, alle type woningen, leeftijden. Mensen die er mee te maken hadden, hè? 50 jaar geleden, maar ook weer nieuwe, jonge mensen met kinderen. Dus helemaal top gedaan, ja. En waarom verbaast het je dat het druk is? Ja, ik had het niet verwacht. Zoveel familie, maar ook andere mensen, gewoon belangstellenden natuurlijk uit het dorp. Maar ik vind het echt geweldig. Ook een eer voor de familie dat het op deze wijze toch weer de aandacht krijgt die het moet verdienen. Ja. Wat vind je van de plaketten en de tekst? Ja, ik ben nog niet van dichtbij gaan kijken, maar van veraf zag ik al, volgens mij is het kort en staal, dat het echt een duurzaam, mooie plaquette is. Dus ik ga het zo meteen kijken. En er komt nog een vrouw naar me toe die ik verder niet ken en ze laat me een foto zien. U laat me naar de foto zien hier op de telefoon. Ik zie hier Mario Winkens vooraan zitten. Staat u er zelf ook op? Ja, ik ben hier geslaagd voor verpleegster. Dat was in 1974. U heeft Mario gekend? Ja, heel goed. Ja. Vooral mijn ouders waren goed bevriend met haar. Hè. Ja. En u bent vandaag hier, u heeft bloemen bij zich. Vindt u een belangrijk moment, zo vandaag zo'n onthulling? Ja, zeker. Heel zeker. Want het is toch iets waar je iedere dag aan terugdenkt. Hè. Nog altijd. Hè. Het leeft nog altijd. Hè. Ja. Het is nooit opgelost geworden, dus ja. Is dat emotioneel? Ja, vind ik toch wel, ja. Het is wel emotioneel, ja. Veel emoties dus bij de onthulling. Als je wil weten hoe de plaquette eruit ziet, kijk dan op de website van le-nieuws.nl en zoek op Mario Winkens. Dan vind je het artikel over de onthulling. Of kom gewoon een keer kijken in Schimmert in de Weidestraat. In de laatste aflevering van de podcast legde ik je de mogelijkheid voor dat Mario nog leeft. Feitelijk gezien hebben we geen lichaam en tot die tijd is die optie niet uitgesloten, vind ik althans. Maar in mijn omgeving hoor ik alleen maar mensen zeggen: dat lijkt me zeer onwaarschijnlijk, want zo lang kan je echt niet onder de radar blijven. Waarschijnlijk is dat zo. En toch laat me dit niet los. Zeker als de Rijksarchivaris van het Historisch Centrum Limburg in Maastricht, waar het dossier van Mario ligt, zich bij mij meldt. Je hoorde hem al eerder in de podcast. Hij heet Ingmar Koch en hij heeft wel degelijk voorbeelden van mensen die decennia lang van de aardbodem verdwenen leken en toch weer zijn opgedoken. Nou, we zijn in het Historisch Centrum Limburg in Maastricht. We zitten eigenlijk naar een computer te kijken en daar staan een aantal zaken in van mensen die heel lang onder de radar zijn gebleven. Ja,
Vooral uit de jaren 80, maar het zijn ook mensen die echt wel 30 jaar als iemand anders geleefd hebben. Dus dat kan wel? Toen kon het wel. Volgens mij is het tegenwoordig een stuk lastiger met alle surveillance en e-mail en Facebook en dat soort dingen. Maar er zijn gevallen, een geval in Duitsland van een mevrouw die als 24-jarige wegging en later, volgens mij tussen 54, 55 of zo was, men erachter gekomen is dat zij dus niet dood was in 1986, maar nu nog altijd leefde. Zij heeft dat vooral kunnen doen door te zorgen dat ze niet traceerbaar is. Dus ze heeft heel veel, eigenlijk alles contant betaald. Dus niks met toen nog accept-giro's en later met PIN. Maar gewoon de energierekening betaalden ze contant, de huur betaalden ze contant, om op die manier maar niet gevonden te kunnen worden. Petra Pasitka ging blijkbaar in 84 naar de tandarts en daarna is er niks meer van haar gehoord. Tot, wanneer was dat? Volgens mij 2015 ergens. Iemand zei, iemand bij haar thuis haar oude paspoort, haar oude identiteitskaart vond. Of zag liggen of zoiets. Waar dus haar oude naam op stond, terwijl ze eigenlijk door het leven ging als vrouw Schneider. Zij heeft dus er zelf voor gezorgd dat ze onvindbaar was. Dus zij had zelf een reden om weg te gaan en wilde dus niet meer gevonden worden. Blijkbaar. Ik heb niet kunnen achterhalen, dat heeft ze volgens mij ook nooit gezegd waarom ze dat nou gedaan heeft. En zijn er nog meer voorbeelden? Er zijn, eentje, die gaan we wel heel kort even noemen. Eentje is een redelijk beroemde, dat is de Canoe Man uit Engeland. Daar is ook een BBC-serie, geloof ik, 3-delig of zo over gemaakt. Van een man die samen met zijn vrouw, zij wist ervan, met een kano de zee opvoer, deed alsof hij verdronken was en daarna richting Panama en Cariben is gevlucht. Ze hadden wat geldproblemen en zijn levensverzekering heeft ervoor gezorgd dat ze daar fijn konden leven. Hij is eigenlijk al na een paar jaar zijn ze alle twee betrapt op fraude, omdat iemand een foto zag en dacht, hé, maar dat is toch die man die verdronken zou zijn. Hij en zijn vrouw dan? Hij en zijn vrouw. Ja. En straks legt Ingmar nog een zaak aan me voor die direct gelinkt kan worden aan Mario Winkens. Maar waarom zou Mario willen weglopen? Haar ouders hebben altijd benadrukt dat ze daar geen enkele reden voor had. Nee, Mario liep niet weg. Daarvoor was ze veel te openlijk. Ze vertelde me altijd alles. Ze heeft een tijdje verkeringen gehad. Dus uitgekomen heeft ze me ook verteld. Dus nee, dat zie ik haar niet voor aan. Dat doet ze niet zoiets. Maar zoals je in aflevering 6 hoorde, was de thuissituatie minder rooskleurig dan haar ouders Roos en Harry naar buiten toe wilden laten doorschemeren. Mario had vaak ruzie met haar ouders over kleine dingen, vertelde ze een getuige. En tijdens het vertellen moest Mario huilen, vertelde diegene. Ook neef Jos van Sloen vertelt dat Mario eigenlijk zelden meekwam naar familieaangelegenheden van de Winkenskant. Toen ze klein was, bleef ze waarschijnlijk thuis met haar oma van moederskant die bij hen in huis woonde. Maar later, toen oma al was overleden, bleef ze waarschijnlijk alleen thuis. En we hebben nog die vriendin die niet aan de podcast wilde meewerken, maar die wel nog dit kwijt wilde. Ik vraag van dit helpen. Ik heb alleen altijd het idee gehad, dat wil ik er wel nog afschieten, dat Mario helemaal niet door is. Ik had nog de hoop dat ze een aantal maanden later misschien nu wel wilde praten. Maar aan de telefoon zei ze dat ze dat onderwerp jaren geleden al heeft afgesloten en dat ze ook niet naar de podcast heeft geluisterd. Ook Margriet Philippe heb ik nogmaals aan de telefoon gehad. Het is opmerkelijk dat vrijwel iedereen het belangrijk vindt dat er over Mario gepraat blijft worden, behalve de 2 goede vriendinnen van haar. Maar daar kunnen we verder geen conclusies aan verbinden. Laten we het verhaal van deze 2 vriendinnen en het wegloopscenario daarom even parkeren. Straks vertel ik je wat de politie vond van de tips die ik van jullie binnenkreeg en aan het Cold Case team heb overhandigd. Maar eerst voor de laatste keer terug naar de onthulling van het monument. Luister naar hoe wethouder Henk Reinders de belangstellenden te woord stond. Beste mensen, met deze plaatsing van de gedenkplaketten geven wij Mario een plek in ons dagelijks leven. Een plek om na te denken en te herinneren. Een plek die zegt, Mario, wij zijn jou niet vergeten, want zelfs als de antwoorden uitblijven, blijft de liefde bestaan. En blijft de hoop leven dat er ooit duidelijkheid komt. Straks, zoals ik net gezegd heb, in de nieuwe Centrumplan 3 achter u, wordt deze zuil met plaketten daarna toe verplaatst
naast enkele bankjes, zodat er gelegenheid is om haar te blijven gedenken. En voor ik de tekst even ga oplezen, gaan we het zo meteen onthullen. En er was een familielid wilde dat met mij samen doen. Wil ik toch even voorlezen wat erop staat. Ter herinnering aan Mario Winkens, 28 februari 1958, vermist sinds 1975. Op 2 september 1975 verdween Mario Winkens uit Schimmert, slechts 17 jaar oud. Haar verdwijning raakt nog steeds velen diep en laat een blijvend gemis achter in Schimmert en ver daarbuiten. Mario is nooit teruggevonden, maar haar naam leeft voort. Nooit vergeten, zolang weer aan die denken, liefste bios. Mag ik u uitnodigen? Bij het Cold Case Team heb ik gesproken met 2 medewerkers. Ik heb hen 3 scenario's die ik van luisteraars kreeg voorgelegd, maar de medewerkers van het team wilden niet dat het gesprek werd opgenomen. En in verband met de privacy kan ik je niet vertellen welke scenario's ik aan het team heb voorgelegd. Maar om toch iets met je te kunnen delen, kan ik je vertellen dat het verhalen waren van luisteraars van de podcast die denken te weten wie Mario iets aangedaan zou kunnen hebben. Dus ik ging met goede hoop naar het gesprek. Ik kreeg uitgebreid tijd om alles toe te lichten en de medewerkers luisterden geïnteresseerd. Maar toen ik klaar was en naar buiten liep, zei een van de medewerkers wel: ik had eigenlijk gehoopt dat je met een vindplaat zou komen. Er werd me beloofd dat jullie scenario's aan de officier van justitie zouden worden voorgelegd en dat ik spoedig iets zou horen. En dat klopt. Ik kreeg mail. Wat er in die mail stond, hoor je zo meteen. Eerst terug naar het historisch centrum Limburg, naar Ingmar Koch, die de verhalen vertelt van mensen die decennia lang onder de radar bleven. Eentje, en dat is een Nederlandse. Dat is Monique Jacobsen, die is ook wel redelijk bekend. Zij is in 2012 bleek dat zij niet het Heulmeisje was. Het Heulmeisje was een meisje dat ergens in 1976 al, oké, dat weet je beter dan ik. Die in 1976 is daar een lijk van een meisje gevonden, waarvan ze niet precies wisten wie het was. Die Monique Jacobsen is op een gegeven moment verdwenen en is ook in 1986 of zoiets, of 87, doodverklaard, omdat ze dachten dat zij het Heulmeisje was. Monique Jacobsen heeft jaren later een bericht naar haar zus gestuurd in 2006 van: hallo, ik ben er nog. En toen is ze eigenlijk zijn ze erachter gekomen: het is dus niet het Heulmeisje. We hebben iemand ten onrechte doodverklaard. Dat is ook nog een hele bureaucratische toestand die je dan moet doen om weer te zorgen dat iemand levend wordt. Maar zij is dus ook jarenlang van in de jaren 80 tot in 2006 onvindbaar geweest. En heeft volgens mij ook in Duitsland gewoond. En toen was er dus vette paniek toen dus bleek dat Monique Jacobsen in Duitsland bleek te leven. Want wie is dan dat Heulmeisje? Ja, dat weten ze volgens mij nog altijd niet wie dat is. Wie is het Heulmeisje? Dat is de vraag die heel wat mensen al een halve eeuw bezighoudt. Verschillende teams bij de politie onderzoeken de zaak dan ook. Het Cold Case Team Utrecht is nog steeds er druk mee bezig. Zeggen ze. Hè? Dus, het wordt steeds nog weer opgehaald en opnieuw onder de aandacht gebracht. Bijna 20 jaar na de vondst van het meisje, vlakbij de snelwegparkeerplaats, is er een verdachte, Harry A. Die heeft bekend, meerdere keren in verklaringen. Heeft vervolgens alles weer ontkend. En voordat hij eigenlijk voor een rechter kon komen, heeft hij zelfmoord gepleegd. Je hoort hier een aflevering van RTL Boulevard van januari 2026... waarin aandacht wordt besteed aan de zaak van het Heulmeisje... omdat er een boek over is verschenen. Als je de reconstructiefoto van het Heulmeisje ziet... zou je met een beetje fantasie er ook Mario Winkens in kunnen zien. De datum van het vinden van het meisje was wel in 1976... een jaar dus nadat Mario vermist raakte... Maar ze was ook al lang daarvoor overleden toen ze haar vonden. Vandaar dat ze ook een reconstructie hebben gemaakt van haar uiterlijk. Zou dat Mario Winkens toch kunnen zijn? Al googelend kom ik dit tegen. In 2006 kwam men er dus achter dat het Heulmeisje niet Monique Jacobsen was.
En op 7 december 2006 heeft men DNA-onderzoek gedaan om vast te stellen dat het niet Mario Winkens was. Mario was toen dus al jaren weg en de ouders van Mario waren al overleden. Nou, wat hebben ze gedaan? Ze hebben het DNA van de ouders afgenomen door hun graf te openen. Vervolgens hebben ze het DNA vergeleken met dat van het hulmeisje en dat was dus geen match. Terug naar de mail die ik kreeg van het Cold Case team, nadat ik een aantal scenario's van wat er gebeurd kan zijn met Mario aan het team had voorgelegd. Geachte mevrouw Kuipers, beste Judith. Allereerst dank voor het delen van deze informatie, welke wij zullen vastleggen. Na overleg met het OM zijn we tot de gezamenlijke conclusie gekomen dat het hier delictscenario's betreft. De zaak van Mario is echter al lang geleden verjaard. Er is in de huidige tijden simpelweg geen ruimte om capaciteit vrij te maken voor onderzoek naar delictscenario's in zaken waarin de mogelijke strafbare feiten verjaard zijn. In de zaak van Mario Winkens is enkel nog eventueel onderzoek mogelijk als we informatie zouden krijgen over de mogelijke vindplaats van Mario. In de informatie die we hebben ontvangen zien we daarvoor onvoldoende aanknopingspunten. Nogmaals dank voor het delen van de informatie. Mochten er in de toekomst nog tips of informatie binnenkomen die kunnen leiden naar de vindplaats van Mario, hoop ik dat u ons weer zult benaderen. Met vriendelijke groet. Dat is een minder prettig, maar wel een duidelijk antwoord. Dus alleen als je weet waar ze ligt, kan de politie nog in actie komen. Jammer dat geen van de tips die ik binnenkreeg hebben geleid tot het vinden van Mario. Annemiek van Spanje van de Peter R. de Vries Foundation, je weet wel waar ik mee in die radio-uitzending zat van Misha Blok, die zei het volgende toen ze hoorde dat ik in die 50 jaar oude zaak was gedoken. Ik vond je heel ambitieus. Ten eerste omdat het natuurlijk een hele oude zaak is. Dan is het ambitieus om te hopen dat je zoiets nog kan oplossen. Of in ieder geval om daar nieuwe informatie op te duikelen. Maar ik hou van ambitie. We zijn zelf ook ambitieus, denk ik, bij de foundation. Maar ik dacht wel, jeetje, dit is een project. En de reden dat ik dat dacht is niet alleen omdat het een hele oude zaak is, maar ook omdat het een gegeven is dat als de dader niet in de directe omgeving is gevonden, want even gechargeerd gezegd, 9 van de 10 keer is het iemand uit de directe omgeving van het slachtoffer, dan moet het een onbekend persoon zijn. En dan is het gewoon heel erg lastig. En dat zie je vaak bij cold cases, dat het om een onbekende dader gaat. En dan zoveel jaar na dato, waarbij forensisch onderzoek eigenlijk niet bestond. Ja, dat is gewoon een hele lastige zaak om uiteindelijk op te lossen. Aan de andere kant, hoop doet leven, zeggen we dan. Dus heel goed dat je hier aandacht aan besteedt. Ja, jullie hebben ook als motto van de stichting, je moet aan die boom blijven rammelen, hè? Want dan? Ja, dan hoop je dat er natuurlijk op een gegeven moment toch iets uitvalt. En weet je, de tijd kan ook je beste vriend zijn natuurlijk. Want soms is het zo dat mensen gaan scheiden. En als de partner betrokken is, kunnen ze dan ineens wel daar iets over zeggen. Want ze zijn uit elkaar. Of de mensen die in bescherming worden genomen, die betrokken zijn komen te overlijden. Er is altijd wel iemand die iets weet. Als het gaat om een dader in Nederland en niet iemand die inmiddels met de Noorderzon naar het buitenland is vertrokken, want dat is wel een uitzondering. Maar diegene die kan op allerlei manieren weerhouden worden om die informatie te delen met de politie. En dan kan tijd ook je beste vriend zijn, want als omstandigheden veranderen, ze gaan verhuizen, gaan scheiden. Misschien is dan nu wel het moment aangebroken dat ze wat ze weten, dat ze dat willen delen met je. Zometeen komt Annemiek nog met iets cruciaals. Een laatste strohalm die hoop zou kunnen bieden. En hoe zit het met de Peter R. de Vries Foundation? Gaan zij nog iets doen voor de zaak Mario Winkens? Inmiddels is Kelly de Vries teruggetreden als directeur van de Peter R. de Vries Foundation. En is Annemiek van Spanje haar vervanger. Dat is mooi, want die had ik dus al ontmoet en gesproken. Maar dit nieuws wist ik nog niet op het moment dat ik met Annemiek van Spanje in die studio zat van Radio 1. Ik heb daarom nogmaals gebeld en gemaild met de Peter R. de Vries Foundation. En ik kreeg een mailtje binnen. Beste Judith, ter info. Maandag 19 januari hebben we een bestuursvergadering van de foundation. Dan zullen we ook deze zaak voorleggen aan het bestuur. We komen hier dus op terug. Met vriendelijke groet, mede namens Annemiek. Spannend! De zaak wordt dus besproken. Ik
Ik stuurde een mail terug waarin ik zei dat ik uitkeek naar de uitkomst van het overleg tussen de bestuursleden. En ik benadrukte nog even het volgende, namelijk dat het mogelijk is om inzage in het politiedossier te krijgen van Mario. Want de Rijksarchivaris heeft mij gezegd dat het beperkt toegankelijk is. Het is ook niet openbaar, maar beperkt openbaar. Dat wil zeggen dat op het moment dat iemand zegt: ik heb een belang om dit wel te kunnen inzien, dan kan ik als Rijksarchivaris zeggen: oké, jij krijgt een uitzondering, jij mag dit wel inzien. Dus als er een goede reden voor is, mag je het inzien. Dat zou dus ook gelden voor de Peter R. de Vries Foundation. Nu maar wachten op de mail met de definitieve beslissing. En die mail komt eind januari. Hi Judith. Inmiddels hebben we inderdaad onze mogelijkheden besproken tijdens onze recente bestuursvergadering. Daarbij hebben we afgewogen waar op dit moment onze prioriteiten liggen en waar we aandacht aan kunnen besteden. Op dit moment is dat niet het uitloven van tipgeld, waardoor is besloten geen tipgeld beschikbaar te stellen in deze zaak. Wel waarderen we erg hoe je deze zaak op een zorgvuldige manier onder de aandacht brengt met de podcast. Mocht er dus nog iets veranderen in onze mogelijkheden, laten we je dit uiteraard weten. Toen ik Annemiek van Spanje sprak in de studio van Radio 1, vertelde ze wel nog een mogelijkheid die er is voor mensen die anoniem een tip willen geven en bang zijn dat zoiets niet anoniem blijft. Annemiek legt het uit. Ja, daar schenken wij heel veel aandacht aan, omdat wij ons kunnen voorstellen dat er mensen zijn die met informatie rondlopen en dat niet durven te delen. Ik bedoel, als jij informatie deelt over een familielid die betrokken is bij een misdrijf of je woont in een heel klein dorpje. Ik kan me heel goed voorstellen dat het dan heel spannend is. Of sterker nog, als je bijvoorbeeld gevaar zou kunnen lopen op het moment dat je je informatie deelt met de politie en dat komt uiteindelijk uit. Want uiteindelijk, die informatie komt natuurlijk wel in een politiedossier terecht en je weet gewoon niet wie daar dan uiteindelijk van op de hoogte raakt dat jij die informatie hebt gedeeld. Nou, in dat geval kan anoniem tippen uitkomst bieden. En hoe doe je dat dan? Ja, dat kun je doen door meld misdaad anoniem te bellen. Maar wat misschien een prettiger gevoel geeft, is als je naar een advocaat toe gaat en die informatie aan jouw advocaat geeft. Een advocaat heeft geheimhouding. En als je gaat naar een strafrechtadvocaat, dan, de meesten weten dan ook wel hoe je die informatie anoniem bij het Openbaar Ministerie kan krijgen. We hebben allerlei programma's in Nederland die in het leven geroepen zijn om ervoor te zorgen dat jouw naam niet in een dossier terechtkomt, maar dat de politie wel verder kan met de informatie die jij aanbiedt. En daarom zeg ik ook wel eens, ook in onze podcast, ja, je kan bijvoorbeeld ook mij bellen. Ik ben ook advocaat. Alle informatie die ik als advocaat krijg, ja, daar mag ik gewoon niet over praten. Ik heb geheimhouding. En ook op elk moment dat iemand zegt, ik wil dit toch niet, ik wil een stapje terug doen of ik wil het niet doorzetten, dan houdt het gewoon op. En een advocaat kan heel goed met jou meekijken, jouw belangen behartigen en zorgen dat de informatie die jij hebt op een manier bij de politie komt dat jij helemaal buiten beeld blijft. Weet jij waar Mario begraven ligt? Meld je dan bij de politie. En wil je dat anoniem doen? Maak dan gebruik van Meld Misdaad Anoniem of meld je bij een advocaat. Mijn werk zit erop. Dit was de laatste aflevering van deze inmiddels 7-delige podcast. Ik wil afsluiten met wethouder Henk Reinders, die bij de onthulling van het monument zo mooi zijn toespraak eindigde. Tot slot, laat dit monument een symbool zijn van onze verbondenheid, voor zorg voor elkaar en van het besef dat achter elke gemeenschap een naam en een verhaal schuil gaat. Een leven en een gemis en dat deze gemeenschap samen sterker zal staan in verdriet, herinnering en de hoop. Ik dank u allen voor uw aanwezigheid en dat u heeft willen hier zijn om dit met ons te onthullen. Dank u wel.